Het toernooi op hemzelf weer voor Zonderland net echt spannend. Maar voor hem persoonlijk ziet er toch wel druk op. Want Liekos bekend had Zonderland hem specialiseren op het rek en ik de Bregen ziet nog in zijn programma. Maar de rest hier er vanwege zijn blessures al skoftenlien onkanscoot. Maar terug zien flater op het WK in Tokio is er noodwongen de meerkamp weer op te pakken. Juster moest er alle 6 onderdelen van de meerkamp weer turnen in Veldhoven. En daarbij begon er wat onwennig op een vlier. Het was dus dat het in het begin wat moeizaam ging. Je merkte dan toch dat de beenkracht weer niet helemaal zoals ik het woe. En dan, als ik dan even net in het ritme zit van de salto's, dan kan ik het nog net opvangen met extra kracht. Het is toch wel oorzaak een meerkamp turnen. En ik moet wel volle meer routine erin krijgen. En ik mijzelf zeker het gevoel, de vloeroefening bijvoorbeeld instappen. Net alleen nog de vlier is een extra belasting voor zijn knibbels. Ook bij de sprong komt het erop aan. De vraag is dan ook hoe het Epke verwacht het fit te blijven voor dat wichtige kwalificatietoernooi in januari. Ik ken prima de belasting van Jude hebben, maar dan moet ik dus wel zorgen dat ik weer herstel krijg de dagen erna. En op die manier, als ik dan af en toe een piekbelasting erin plan, dan moet ik snel genoeg voor gaan boeken om maar op het OKT gewoon mijn goed gevoel die meerkamp in te gaan. Vooralsnog is alles nog steeds onder controle en schouder en rug en de knie, dat blijft af en toe wat opspelen her en der, maar nog steeds niet zorgwekkend. Hoe soepeler mijn gewrichten bloeien, hoe minder belasting het uiteindelijk houdt. En toch die krachtinspanning op bepaalde taststellen, dan worden die spieren nog wel eens wat krampachtig worden. En dan kan ze met het stretchen even die souplesse weer erin krijgen. Ook de schouders van Epke worden zwier belast tijdens het ringenonderdeel. Onder grote mediabelangstelling slacht er hem er goed terug in. Kom op, Beb. Goed zo. Kom op, Beb. Nevens de coach is er nog een soort winst te heljen in de onren naar januari. Ja, hij kan nog wat moeilijkheid toevoegen, vooral op vloer en op sprong. En ook zeker in de E-score, de uitvoeringsscore, is er nog veel winst te behalen. Punten is overdreven, maar veel tiendes, laten we daar maar op houden. Epke mag uiteindelijk de meerkamp afsluiten met zijn 2 favoriete onderdelen. Kom klein, kom op. Blijf duwen, kom op, Beb. Goed zo. In de instelling tot het WK in Tokio gaat het deze keer wel goed. Met 84,30 is Epke de heegscorende turner in Veldhoven. Maar daarna levert het hem geen eerste plak op. Want het gaat om het resultaat van het hele team. En Heerenveen helpt net genoeg punten, ze worden tweede. Maar Epke zelfs is wies met zijn eigen prestatie. Het is altijd weer afwachten en op een wedstrijd is het altijd oors dan in de training. En ik merk nou dat ik het fysiek aanken en natuurlijk de Bregen en rekstok als laatste. Dat binnen wel oefeningen waar ik vol ervaring mee heb. Maar nog net op het eind van de meerkamp en kom ik er toch wel goed doorheen. Dus ik ben er best wel fier eigenlijk al in het programma. Er moet nog steeds wat gebeuren en ik denk dat de grootste uitdaging is dat ik fysiek fit bloe en dat ik voornamelijk mijn schouder en knibbel in de gaten hou. En ik moet dus nou na zo'n belastende dag goed in mijn rust denken om weer te kunnen herstellen. En een soort band die nog in handtekening gaan willen ook. Ja, inderdaad, we lang wachten, dus we moeten maar gauw aan de gang.